Welkom bij 42 Actueel, met deze week de volgende onderwerpen. Vorige week is met instemming van de gemeenteraad besloten dat de boot voor huisvesting van Oekraïense vluchtelingen een ligplaats krijgt bij watersportbedrijf Crezee in Lage Zwaluwe. Er zijn nadere afspraken gemaakt in de gemeenteraad. De boot en parkeerplaats krijgen dag en nacht beveiliging. De verkeersafwikkeling krijgt hoge prioriteit. De boot blijft niet langer dan tot 2 april liggen. Dat is in het contract met de rederij zo vastgelegd. Dan nu 2 aankondigingen. Stichting SOVAK en Dorpsgericht Werken organiseren dit jaar samen een kerststallenroute in Terheide. De aftrap voor deze route is gepland op maandagavond 19 december tussen 6 en 8 uur. Op donderdag 24 november organiseren de protestantse kerken van Made en Drimmelen in de Molshoop aan de Lucia-Eijkstraat een samen soepenmaaltijd. Een maaltijd voor iedereen die het gezellig vindt om samen te eten. Het is voor jong, oud, gezinnen en alleengaande. Vanaf 5 uur 's middags is een inloop en de maaltijd start om 6 uur. De organisatoren vragen een vrije gift om de kosten te dekken. U kunt zich tot 21 november aanmelden via samensoepen@gmail.com. Op zaterdag 5 november is met veel succes in Hotel de Korenbeurs een harmonieconcert gegeven. Zowel voor leden, genodigden en belangstellenden was het weer genieten geblazen. Harmonie Sint Cecilia uit Made is blij dat het geven van concerten met publiek weer kan plaatsvinden. Jan Hoseman, die al 50 jaar lid is van de harmonie, werd in de bloemetjes gezet. Ook werd een nieuwe trompet uitgereikt aan Martijn van Strien. De trompet is aan de harmonie geschonken door de vrienden van de harmonie. Daarnaast is de harmonie blij dat de komende maanden het orkest weer kan worden versterkt door de komst van nieuwe jeugdleden. De vereniging loopt daardoor qua aantal richting 60 spelende leden. Wie de jeugd heeft, die heeft de toekomst. Op vrijdag 16 december neemt burgemeester Gert de Kok afscheid van de gemeente Drimmelen. Ruim 17 jaar geleden ging hij als burgemeester van Drimmelen aan de slag. Het maakte zijn lange politieke loopbaan compleet. Een prachtige carrière en een gewaardeerd man. Dat verdient een mooi afscheid. U wordt door het gemeentebestuur van harte uitgenodigd voor zijn afscheid op 16 december in Hotel de Korenbeurs. Er is een inloop vanaf 3 uur en 3:30 begint een bijzondere raadsvergadering. Daarna volgt een informeel samenzijn en deze zal omstreeks 6:30 eindigen. U kunt zich tot uiterlijk 5 december aanmelden bij het bestuurssecretariaat van de gemeente Drimmelen. Op dinsdag 15 november is het schoolrestaurant De Kemp van het Dongemond College in Made heropend. Na een lange tijd vanwege corona gesloten te zijn, gaat De Kemp haar deuren op diverse dinsdagen en donderdagen weer openen voor de lunch. Hiermee heeft De Kemp een sociale functie in de buurt. Het is ook een prachtige leerplek voor de derdejaarsleerlingen. Zorg en welzijn. En een plek waar eenzaamheid niet op het menu staat. Zo staat het Dongemond College als onderwijsinstelling midden in de maatschappij. Speciaal voor de toekomstige bewoners van het nieuwe woonbuurt Eveld vond op 2 november in de Koer in Terheide een duurzaamheidsmarkt plaats. Het Eveld is een woningbouwproject dat gebouwd wordt door de Zwaluwe Groep uit Hoge Zwaluwe. En duurzaamheid, natuur en biodiversiteit speelt daarbij een belangrijke rol. Op de duurzaamheidsmarkt stonden informatiekramen over tuininrichting, vogelbescherming en energiegebruik. Het groene openbare gebied in de wijk wordt de sociale middenstip genoemd. Dit gedeelte van de wijk wordt ingericht door de toekomstige bewoners. De eerste ideeën stroomden al binnen en bijna alle aanwezigen hebben zich opgegeven voor de eerste brainstormsessie. Meer over de duurzaamheidsmarkt leest u op de website van onze gemeente bij de rubriek Nieuwsberichten.
Samen met de werkgroep Energie Neutraal Wagenberg organiseert de gemeente Drimmelen een informatieavond over het verduurzamen van woningen in Wagenberg. Dit vindt plaats op woensdagavond 23 november van 7:30 tot 8:30 bij Bas aan de Dorpsstraat in Wagenberg. Tijdens deze avond wordt er aan de hand van praktijkvoorbeelden verteld over de mogelijkheden voor het verduurzamen van woningen. Er is gelegenheid voor het stellen van vragen en het is zelfs mogelijk om ter plaatse te kijken of zonnepanelen op uw woning mogelijk zijn. Bent u ook geïnteresseerd? Dan kunt u telefonisch aanmelden via de gemeente Drimmelen. Op zaterdag 8 oktober vond de open dag van Windpark Zonzeel plaats. Onder het genot van een kopje koffie en vers gebakken stroopwafels konden bezoekers onderdelen van de mast, de bladen, de gondel en de hub van dichtbij bekijken. Daarnaast was er de mogelijkheid om virtueel bovenop de windmolen te staan. Voor vragen over het windpark, de onderdelen en de bouw van de windmolen konden bezoekers terecht bij de medewerkers van dit project. Helaas heeft de bouw van het windpark Zonzeel een aantal keer stilgelegen en zijn nog niet alle windturbines gereed. Voor het kunnen hijsen van de mastdelen en rotorbladen mag er namelijk bijna geen wind staan. Komende weken wordt de bouw van alle turbines afgerond. Dit was dan weer 42 Actueel. Na deze uitzending staat een aantal andere leuke onderwerpen voor u klaar. Volgt u ons ook op onze social media? We zien u graag weer volgende week.